Nog maar één aflevering te gaan en dan weten we eindelijk wie de mol is. De mol heeft zich wel zeer goed gedragen in de eerste opdracht, want er kan maar liefst 5.490 euro bij in de pot. Ja, maar toch is er gemold, volgens Mark de Nijs. Hij schreef op zijn eigen mollengroep op Facebook het volgende. Als enkel dat diertje over de eindmeet moest, waarom wachtte Gilles dan op Hanne in de laatste rechte lijn toen die ruiters afkwamen? Ja, ja, maar goed gezien. Ja, maar we weten natuurlijk niet wat enkel de gans over de eindmeet moest, of echt ook de kandidaat mee over de eindmeet ja, moest. Ja, maar als het dus effectief zo was dat die gans over de eindmeet moest, want eigenlijk vertellen ze dat wel zo, maar ja. Weet niet of dat uiteindelijk ook echt zo het geval was, ja, dan is het wel vreemd dat ja. Gilles echt zo staat te wachten op Hanne ja. die daar zo... Ik vond dat verdacht. Ja, ik vond dat ook, vreemd. Ja. Theoreticus op het wieisdemol.com forum post het volgende over Hanne. In de opdracht was het Hanne die een schaap liet ontsnappen en later ook nog eens de andere ja. schapen. Ze waren allemaal los aan het rondlopen. Ah! Fuck! Nee! Ja, het was trouwens ook Hanne die voorstelde om de risicovollere weg te nemen, hè, langs het bos. Maar langs het bos, hè? Ja, dat is wel eens te veel. Hij vond niet alleen dat verdacht, hij vond ook verdacht dat ze het plotseling moeilijk kreeg bij die laatste paar meters. Hanne! Wat dan? Hij kreeg hard en hard. En morgen. Tijdens de tweede opdracht hebben we niet echt iets verdacht gezien. Behalve dan Hanne, die een blaadje wegmoffelde uit het molboekje van Isabel. Informatie die Cathy dus niet mocht zien. Pittig detail, Isabel vertelde in haar laatste aflevering, voordat ze een rood scherm kreeg, dat Hanne niet de mol kon zijn volgens haar. Stel dat Hanne wel de mol is, heeft zij die avond een slechte test ingevuld en kreeg ze daarom een rood scherm. Na deze opdracht was het tijd voor de test. Gilles kreeg een groen scherm, maar er was iets aan de hand met het groene scherm. Sherlock schrijft op het wiesemol.be forum het volgende. Gilles' labyrinth is dicht. Hij zit als mol gevangen en kan nooit ontsnappen uit het spel. Dit is het enige logo in de hele reeks dat afwijkt. Ja, even kijken naar een vorig groen scherm. Ja, als je dat dan naast het groene scherm van Gilles uit aflevering 7 zet, dan is daar een verschil in. Het is echt heel vreemd. En je merkt ook precies dat die letter ook een beetje anders is. Het is echt wel precies de G van Gilles. Dus zou dit dan echt wel de ultieme hint zijn naar de mol? Ik denk het wel. Het is wel zeer bizar dat echte makers speciaal voor Gilles een ander scherm hebben gemaakt. Dat is ja, verdacht. Ik vind dat verdacht. Ja. Stijn kreeg rood scherm. Hij moest net voor de finale Argentinië verlaten. Pijnlijk. Maar ja, het is een spel en het moet gespeeld worden natuurlijk. Hè. Hanne, die verdacht hij het minste. Hij dacht dat Hanne niet de mol was en kreeg een rood scherm. Heeft hij dus een slechte test ingevuld als Hanne de mol zou zijn? Ja, net zoals enkele weken geleden Isabel gedaan heeft. Ja, trouwens, nu dat we toch bezig zijn over Hanne als mol. Tijdens de executie zien we op de achtergrond een beeldje van een konijn of een haas. En Hanne heeft als achternaam Van Hazenbroek. Dus misschien kan het slaan op Hanne, of ja, misschien zoeken wij het weer veel te ver. Dan nog even terug naar de BR Uno hint. Want dat kan volgens Hibbert Sugar, die een reactie onder onze video plaatste, op totaal wat anders slaan. Het logo die we te zien krijgen lijkt een opgeplakte sticker. Daarover zijn we het allemaal eens. Een snelle Google zoektocht en we vinden BR1. Belgian Reactor 1. De eerste Belgische kernreactor. Locatie van deze reactor, Mol. Eerste operationeel jaar van deze reactor, 1956. 1956 is een schrikkeljaar. Wie is de enige kandidaat geboren in een schrikkeljaar? Gilles. Misschien te ver gezocht of gewoon goed verstopt? En dat was het dan, onze laatste Mol podcast. Iedereen bedankt om jullie hints en theorieën met ons te delen. En wij hopen alvast op een nieuw seizoen die even mindfucking is als deze geweest is. Morgen zorg ik voor een extra aflevering met in de hoofdrol de drie finalisten en al hun verdachte feiten op een rij. Ja, en maandag zien we natuurlijk de finale van de Mol en weten we eindelijk wie de Mol is. Bedankt ook allemaal om onze filmpjes te bekijken. En vergeet je zeker ook niet te abonneren om zo up-to-date te blijven van een eventueel mogelijk nieuw seizoen. Dag! Doei!